We gaan vanuit het Paradies in Remun. Daar vindt vandaag een bijzondere lezing plaats over het levenstestament. En zaken die te maken hebben bij. Stel dat dich het overkomt, waardoor ze niet meer over die eigen lot kunt beslissen. Weten de mensen om zich heen dan wat ik wensen zijn in uitzichtloze situaties? Een wilsverklaring kan daarbij uitkomst bieden. Sinds dit jaar is het ook mogelijk om dat bij een notaris te doen. Een zogenaamd levenstestament, waarin ze luids opnemen welke keuzes anderen voor zich zouden moeten maken. Geer geeft aan wanneer en in welke situatie Geer wilt verder leven. Omdat het pas sinds april van dit jaar kan worden vastgelegd bij de notaris, werden in het Paradies een lezing gegeven. Wij staan in het Paradies, dat is gelegen aan de Münsterstraat, hoek Münsterplein. Vandaag hebben we een lezing van een notaris uit Zwalmen. En die komt ons het een en ander vertellen. Wat verandert er steeds? Hoe moet u aanpassen? En heeft u niets geregeld? Wat gaat u regelen? Ik ga een lezing houden over zaken die te maken hebben met zaken die je bij leven kunt regelen. Voor een situatie dat er een situatie is van wilsonbekwaamheid. Zoals een levenstestament of een notariële volmacht. En ik ga praten over zaken die te maken hebben met overlijden. Dus in de testamentensfeer. Een levenstestament is een soort akte waarbij je verklaart hoe je alle zaken geregeld wil hebben die tijdens leven aan de orde zouden kunnen komen. Waarover je zelf niet meer kunt beschikken op dat moment omdat het je niet meer gevraagd kan worden. En dat is heel belangrijk dat soort zaken op papier komen te staan. Zodat eventuele omgeving, familie, vrienden niet met vragen komen te zitten waar ze geen antwoord op weten. Wilt Geer meer over dit onderwerp weten, dan kunt je voor vragen altijd terecht bij je eigen notaris of bij het Paradies in Remun. Daar kunnen ze je alles vertellen wie ze voorkomt dat je zelf de keuze niet meer kunt maken. Het is nog altijd een van de meest voorkomende kwaaltjes. Uit recent onderzoek blijkt dat een groot gedeelte van de mensen vroeg of laat last krijgt van de rug. 80% van de bevolking hebben last van de rug. En je ziet normale slijtage, artrose, die komt vaker voor. En het is ook te voorkomen en te verholpen. Dus ik ga mensen vandaag leren wat ze kunnen doen om de klachten te verholpen worden. Hoe ze op mas letten en wat ze kunnen doen om dat te voorkomen, dat vertelde een chiropractor woensdagmiddag tijdens een lezing in het Paradies. Door biomechanische fouten in de bewegingsapparaat over de loop van tijd, dat leidt tot slijtage en artrose en uiteindelijk naar symptomen toe. Ik wil mensen leren hoe ze de klachten herkennen en op tijd laten behandelen voordat het wordt een ernstiger probleem. Waar bestaat zo'n behandeling precies uit? De behandelingen is een specifiek correctie op de bewegingsapparaat. Wordt met de hand gedaan of soms met een kleine apparaat om het wat meer effectief te maken. Ik vergelijk chiropractie vaak met een tandarts. Mensen gaan bij de tandarts voor de tanden te laten zorgen. En ze komen bij mij voor de rug te verzorgen. En we leren mensen ook dagelijks oefeningen te doen. Net zoals iedere dag tanden poetsen, iedere dag dagelijks oefeningen te doen om de rug soepel en bewegelijk te houden.